Tanja Vrijmersum en Tanuja Manichand. Die hebben vandaag een eendaagse expositie georganiseerd in het gebouw van Baha'i Centrum aan de Nasilaan. Serenity, dat is de naam van de expositie waaraan 14 kunstenaars participeren. We spraken met Tanja en Tanuja en zij vertellen wat het groter doel is van hun pop-up expositie en waarom zij in feite het ook maar voor 1 dag hebben georganiseerd. We voeren nu naar dit verslag met beelden van Raj Mahango. Tanja Vrijmersum. Tanuja Manichand. Ja, geen onbekenden in de gemeenschap. We zijn er vandaag hier aan de Nasilaan bij het gebouw van dit is Baha'i Centrum. Ja, pardon, Baha'i Centrum. En er is een eendaagse expositie. Wie heeft dit allemaal georganiseerd? Die 2 dames die hier staan, Tanja Vrijmersum en ik heb Tanuja gevraagd om mee te helpen. Dat heeft ze wel vaker gedaan. En we kennen elkaar vanaf toen we klein waren. En wie hebben jullie allemaal bereid gevonden om te participeren, om deel te nemen? Nou, dat zijn verschillende deelnemers. 14 deelnemers hebben we hier, onder andere. Je zal even aanvullen als ik iemand vergeten ben. Chandel Norton, TC is een theebedrijf onder leiding van Claire Antonius. We hebben Matuku, we hebben mevrouw Manichan die zelf ook staat met haar fase van karton. Mijn persoon, Tanja, die zit er ook. Meneer Alatu. We hebben Frankie Amatsanen uit Nikeri. Hij is er zelf niet bij. Hij heeft 3 schilderijen. We hebben een fotograaf, Richinel Coulor. Die is best wel een gevestigde fotograaf. Verder hebben we sieraden, hebben we Jut van der Geer. Die ben ik dit jaar voor het eerst tegengekomen bij de Nationale Kunstbeurs. En dan hebben we ook nog Linda Daparu. Die maakt sieraden van edelstenen. En ik denk dat het zo'n beetje is. Arti Abelak, die is bekend vanwege haar batik. Maar dit keer staat ze niet met schilderijtjes, ze staat met tafellampen en met keramiek. En Dimitri Wijngaarden, die is in mei begonnen, zei hij, met het maken van tassen. En dat heeft hij gewoon zichzelf aangeleerd. Okay. Ja. En de keuze en selectie van de kunstenaars? Nou, kijk, sommige ken ik al van de kunstbeurs. En wat ik meestal doe is bij de kunstbeurs, omdat ik daar zelf ook aan meedoe, gewoon even rondlopen en mensen vragen van hey, is er nog behoefte om dit jaar nog wat te doen? Ja of nee? Dan zet ik je naam op de lijst. En gewoon mensen die ik in mijn archief heb. Mensen die regelmatig exposeren of misschien lang niks gedaan hebben. En ook nieuwe mensen die ik zie en ik zeg, hey, je maakt iets leuks. What about als ik iets doe? Ga je meedoen? Ja, oké. En zo kom je aan ze. Ja. Waarom maar een dag? Ja, waarom maar een dag? We hebben er eigenlijk bewust voor gekozen, omdat kijk, iedereen is nou ook in een running van allerlei expos en beurzen en dergelijke. Gewoonlijk doen we dat 3 dagen, maar we hebben het opengelaten aan de deelnemers om daar ook de keuze in te maken als ze een dag voldoende vinden. Ja, dus het is een pop-up. Ja. De locatie hier, je ziet het zelf, het is normaliter niet de plek waar men exposeert. Men verhuurt het wel, met name voor lezingen, feestjes. Maar ik denk dat ze lang geen expositie hier gaat hebben. En toen ik hier dit jaar voor het eerst kwam, hierachter, voor een lezing, dacht ik, nou die tuin leent zich toch wel voor iets leuks. Zeker als het weer goed blijft, kan je aardig wat doen met de tuin. Toch, het geeft een bepaalde sfeer. En ik vind dat het rustgevend is vandaar ook de naam Serenity. Dat betekent dus sereen, rust, weet je. Dus zodoende is het 1 dag. Ja. En is het de eerste keer dat jullie dit samen doen? Nee, we hebben in totaal vier keer... In 2015 heb ik met Tanuja, Warda Marika en Satya Jabar hebben we... Dat was geen pop-up, dat was gewoon kunst kijken kopen. En in 2017 heeft Warda het voortouw genomen met Rahid Abdul. En ik was gewoon deelnemer. Ik organiseerde niet. Vorig jaar heb ik er dan een andere naam gegeven en toen heette het Creative Flavors. En toen deden we het in G-Art Blok. Ja. En dat was Tanuja, ook een helper, samen met Massoud Bagus. Die was toen de tweede helft. En nu is het gewoon een pop-up. Er zijn aardig wat activiteiten. Dus het moet ook niet te vol zijn dat mensen dan op een gegeven moment gaan zeggen, oh, maar dan gaan we daar niet naartoe.
En daarom zijn we ook om 12 uur begonnen. Want iemand zei, maar het is toch niet gangbaar om 12 uur? Ik zeg, waarom niet? Waarom moeten we steeds die standaard dingen hebben? Er zijn hier kantoren, er zijn winkels. Iemand kan in de lunchpauze nog even kopen. Zijn een paar scholen hier. Je kan tussendoor. We hebben een klas hier gehad. Vlak voordat ze weg gaan, komen ze nog even. En als je tot 3 uur of 4 uur werkt, dan kan je nog snel even een kwartiertje binnenkomen. In plaats van dat je naar huis gaat en dan besluit daarna, ik ben moe, ik ga niet meer de deur uit of we hebben nog zoveel dingen te doen. Dus ik denk, de deelnemers mochten ook zelf aangeven, doen we het in één ruk door of hebben we een pauze? En niemand zei dat ze een pauze wilden. Dus we zeiden, nou is goed, dan doen we het van 12 tot 9. Mensen vonden, nee, 9 uur gaan mensen juist pas uit huis. Dus het moet tot 10 uur. Ik zeg maar, hou er rekening mee, je moet daarna nog opruimen. En toen dacht ik, dan is dat het. Ja? En ik moet zeggen, we hebben tot nu toe, om het 12 uur een beetje een raar tijdstip is, dat we toch wel aanloop hebben gehad. Oké. Maar waarom organiseren jullie dit? Eigenlijk is het meer omdat, kijk, aan het eind van het jaar wordt er heel veel aandacht besteed aan feesten, aan etentjes en dergelijke. Maar aan kunst wordt er weinig aandacht besteed. En eigenlijk zou je dan december juist moeten gebruiken, omdat mensen ook onder andere naar cadeautjes uitkijken voor kerst en dergelijke. Om dan kunst juist te promoten in deze tijd van het jaar. Ja. En u zei het al, kunst promoten, maar kiest men nu in de decembermaand kunst of kiest men juist voor andere zaken? Kijk, wij leggen het voor en je moet natuurlijk iets voorleggen aan de mensen, zodat zij een keus kunnen maken. Toch? En omdat dit nou juist heel iets anders is en deze een pop-up expo is, heel gevarieerd, van kunstwerken tot foto, tot verschillende Surinaamse theetjes, tot planten, heeft men daar alvast een keus om naar uit te kijken. Ja. En de prijzen zijn niet al te duur, hè? Niet al te hoog. Dus dat is dan zeker ook weer een beetje laagdrempelig. En wat wel belangrijk was, is dat mensen ook weten dat er hier een mooie tuin is. Want dit zei ik je al, men is niet bekend met deze plek. Het is het Bahá'í-centrum. Mensen associëren dat direct met, oh jee, ik ben niet van die gemeente, ik ben ook helemaal niet van die stroming. Maar als het te huur is en we kunnen het huren, het is just business. En ik vind die tuin best wel aangenaam. En voor sommige mensen is het ook weer eventjes, ken je eigen straat. Er zijn mensen hier in de straat die zeggen van, oh, ik wist dus niet dat dit hier achter was. En dan denk ik van, nou leuk, misschien wil jij ook een keertje iets organiseren. En dan ben je op de hoogte ervan. Maar hoe belangrijk is locatie om kunstactiviteiten te organiseren? Locatie is altijd belangrijk. Kijk, je kan natuurlijk een heleboel verschillende locaties gaan uitkiezen, afhankelijk van wat je probeert te bereiken ermee. Ik bedoel, ik zou het ook in een bos kunnen doen, maar als het ver weg is, dan komt niemand. Weet je, dus dit is nog lekker dicht bij de stad. Als ik het in een afgelegen buurt zou doen, waar er niks gebeurt, dan moeten mensen echt vervoerd worden. Maar nu kan je bij wijze van spreken uitstappen uit de bus of even lopen. Dus locatie is altijd belangrijk. Hier is het enige risico dat we hier hebben, is vanwege de regen, dat we dus nat gaan worden. We hebben wel een huis, maar we kunnen niet iedereen in dat huis zetten. Dus we hebben daarom ook wel een tentje hier en daar gezet. Dus locatie blijft belangrijk. Het kan het accent eventjes versterken van die expo. En omdat het Serenity is en je kan lekker thee drinken en gewoon even zitten en genieten van de tuin, dan denk ik oké, het hoeft geen boomkopserie drukte woejoe te zijn. Dus die locatie vind ik past wel redelijk goed bij het thema, dus rust. En dit is het laatste voor Tanuja en Tanja voor dit jaar? Voor dit jaar wel, wat betreft de expo. Ja. Maar we zullen zien als er nog belangstelling is om daar volgend jaar mee door te gaan. Maar hoe is 2019 geweest over het algemeen voor kunstwereld van Suriname? Persoonlijk moet ik zeggen, naar omstandigheden toch wel redelijk goed. All over, zo heeft iedereen zijn eigen experience betreft de kunstwereld. Als u zich even voorstelt. Ik ben Alatu Silvio van Galibi, Marowijne. En hoe lang schildert u al, heer Alatu? Ik schilder sinds 2013, echt officieel, maar voorheen ging ik schilderen, maar vanaf 2013 kan ik zeggen dat ik
op niveau schilder. En waarom zegt u dat? Op niveau? Mijn ervaring, als ik kijk naar de voorgaande jaren, dan zie ik met vergelijking met nu op dit moment dat het beter gaat. Dus ervaring, hoe meer je bezig bent, hoe meer je ervaren wordt in degene wat je doet. Dus Ja. En wat schildert u graag? wel, ik ben een inheemse en ik ben bezig met mijn cultuur uit te dragen middels mijn schilderijen. Ik onderzoek zelf mijn inheemse cultuur. Want op school wordt je zo geleerd, er staat een heleboel geschreven, maar dat komt door de Europeanen wat zij hebben geschreven. Maar ik wil het, maar eentje moet als mij, een inheemse zelf, wil ik echt mijn dingen uit mezelf brengen van dit is het. Dus En heeft u al uw solo-exposities gehad? Heeft u al meegedaan aan groepsexpo? ja, tot nu toe alleen maar groepsexpo. Laatst was ik naar Frans-Guyana. Ja, en van daaruit zijn er mogelijkheden gecreëerd voor mij. Dus het is gewoon wachten is een geduld, zeggen ze wel. Hoe was Frans-Guyana? Frans-Guyana was top. Het was eerder een kennismaking met de Franse kunstenaars daar en organisatie. Dus ze hebben wel een positief, ik heb wel een positief stempel daar gedrukt. Ja. En wat is uw droom? Wel, mijn droom is om meer te onderzoeken van mijn cultuur, zodat ik het kan schilderen. Want er is een heleboel dingen die ik zelf niet weet, kom ik niet pas te weten. Dus daarmee ben ik bezig. Ja. Als u ons deze zou uitleggen. Deze schilderij is een pottenbakker. Vroeger was het alleen maar vrouwen. Maar nu is het ook, mannen doen dit ook. En het is ook gemoderniseerd. De school gebruikt het ook bij de kinderen. Dus het is wel in een ontwikkeling geweest. Ja. En wat motiveert jou? Van waar haal je je creativiteit? Mijn creativiteit haal ik uit het verleden van mijn cultuur. De kleuren. Dus van alles eigenlijk wat er om me heen gebeurt. Alles wat ik hoor. Ja. Maar hoe is het met onze inheemse broeders en zusters en dat stukje kunst? We zijn niet veel in het kunst. Inheemse zijn meer in het muziekindustrie dan eerder in de kunstwereld. Dus ik kan maar zeggen dat ik tot nu toe de enige ben die heb nog eentje. Ik ken nog een paar, maar die Op dit niveau op dit niveau, bent u het. ja. Als u zich even voorstelt. Ik ben Richinel Coulor en ik ben lid van de Surinaamse Fotografenvereniging. Hoe lang al lid? SUFOF. Hoe lang al lid? Vanaf 21 jaar. Hoe is het allemaal begonnen? Nou, een vriendin nodigde me uit dat ze een cursus hadden voor beginnende fotografen. Daar ben ik gegaan en die hobby is een passie geworden en nu is het mijn werk. En 21 jaar geleden, wat voor camera's waren dat toen? Toen werkten we met die camera's met rolletjes. Dat zijn die analoge camera's. Dus tegen die tijd kon je niet kijken wat goed was. Wanneer wist u pas dat het goed was? Nadat het van de drukker kwam. Toen zag je wat. Ja. Ja. En wat fotografeert u graag? Nou, ik ben nu vaak in de studio. Dus ik fotografeer, ik doe portretten meer. Dus mensen. Ik doe ook veel feestjes, huwelijken. En mijn passie in fotografie is macro. En nu met een mobieltje is iedereen plotseling topfotograaf in Suriname en elders in de wereld. Want nu is het zo makkelijk geworden, toch? Maar heeft fotograferen toch zijn kneepjes?
Ja, fotograferen heeft natuurlijk zijn kneepjes. Kijk, iedereen kan fotograferen met een mobieltje nu. Hè? Wij van SUVOF hebben zelfs ook cursussen verzorgd over fotograferen met je mobiel. Maar een mobiel is niet zo geavanceerd als een van die grote camera's. Want daarmee kan je artistiek meerdere dingen doen. Hè? Dus met je mobiel, als je iets hebt gedaan met je mobiel, dan zal je dan in een bewerkingsprogramma moeten gaan om die effecten te halen die je gewoon met een normale camera kan halen. Oké. Dat uitgelegd hebbende, moet u dan ons hier uitleggen hoe je dit allemaal dan in... Wat is het proces hier geweest? Oké, deze foto is een 60 euro. En ik heb nooit zo'n 60 euro gezien. En dit was op Bronsberg. We waren daar voor een fototrip, natuurfototrip. En dit hebben we in de avonduren gemaakt. Want in de avonduren zie je beestjes die je overdag niet ziet. Dus, en toen zag ik dit. En deze heb ik gemaakt met een macrolens. Dus om hem groot uit te beelden. En ik heb ook ingeflitst. Ik moest inflitsen, want het was donker. Ja, dus dat is deze foto. En heeft u daarmee bepaalde effecten gekregen? Ja, in het bos was het gewoon donker. Dus je zag niets. Met je flashlight alleen zag je wat. Maar omdat ik snel wilde fotograferen, voordat hij wegvloog, dus daar heb ik mijn flits ingesteld, zodat ik hem gewoon kon uitlichten. En nu heeft u een foto gemaakt, digitaal, op uw camera. Wat is het proces daarna geweest? Dan gaat het over op je PC of je laptop. En dan ga je in je fotobewerkingsprogramma. Want die foto zag er niet zo uit. Je had enkele bladeren hier die dat ding verstoorden. En die haal je weg om hem te laten poppen uit die foto. Hè? Dus u heeft hem gefotoshopt? Een klein beetje. Een klein beetje, ja. Maar wat bent u zelf, voorstander of tegenstander van Photoshop? Oké, u stelt daar een mooie vraag. En veel mensen nemen het kwalijk. Ik zeg, fotografie doe je met dit. Photoshop is om die foto een beetje meer boost te geven. Ja? Maar je lichte instellingen en scherpte, diepte en al die andere dingen kan je in Photoshop doen. Maar als je het 1 keer kan doen met je camera, dan doe je het meteen. Dan heb je minder werk als je thuis aankomt. En ik zeg altijd, terwijl die andere fotografen photoshoppen, slaap ik. Ja. En waarop is dit? Canvas? Op canvas. Canvas heb je in verschillende soorten. Dit is juist die verfijnde soort, laat me het zo noemen. Zodat je foto een foto blijft. Je hebt ook grove canvas. Als je daarop gaat printen, dan lijkt je foto meer op een schilderij. Maar ik vond dat fotografie moet blijven. Dus heb ik het op die gladde canvas gedaan. En een foto op een canvas, heeft dat een speciale naam? Nee, ik weet het niet zover. Ik weet... Normaliter zou men dit een schilderij noemen, maar dit is geen schilderij. Nee, dit is gewoon een foto. Daarom zei ik van, het hangt van de gradatie af van je canvas. Hè? Hoe je je foto wil hebben, als een schilderij of als een foto zelf. Ja. En is dit uw eerste expositie of heeft u er groepsexposities meegedaan, solo-exposities? Ik heb aan groepsexposities meegedaan en ook aan, laat me noemen solo. Mijn eerste expositie was in 2005. Ja, 2005 was Lang dat. terug. Ja, dat was tijdens de kunstbeurs. Dat was mijn eerste expo. En ik heb daarna een aantal meegedaan met de Nationale Kunstbeurs. En binnen SUVOP hebben we 3 keer een expo georganiseerd. Ja. En wat is uw droom? Nou, als fotograaf, kijk, ik ben al met pensioen. Snap je? Je hebt toch een droom dat eigenlijk 1 foto van jou ergens daar in de wereld wordt geplaatst, zodat iedereen, zoveel miljoenen mensen het kunnen zien. Dat is de droom van elke fotograaf. Veel mensen moeten je foto zien. En dit was TBN Prime Alert. Heeft u nieuws, dan kunt u bellen, sms'en en of appen op het telefoonnummer 874-93, 874-93. E-mailen kan naar tbn@primealert@gmail.com. Bedankt voor het willen kijken.